zwaaien tegen je hier. Hey, maar... Ja, wij wisten niet dat jullie dat waren, anders zijn we niet gezwaaid. Wij zwaaien vooral naar mensen met een camera. Ja, maar dat kost geen eens in, want hij loog achter Zag de mij auto. gelijk, man. Kom op. Kevin! Die zag gelijk tegen de camera. Hé, maar Otto! jongens, je zit hier op kloorlicht een dag, op een dode week vandaag zit je hier lekker. Ja. Dat is kermis. Och, natuurlijk! Dat werd het toch, kermis. Gezeten daar. Nou ja, wij zoten door een tas koffie te drinken en toen dachten we inderdaad van... Hé, wat moet die cavia hier? Door de cavia, ja. Dat is verboden te voederen, hè? Ja, ik ben hele vrienden cavia. Nou, ze zal van mij niks krijgen hoor, echt niet. Echt niet? Ik ben niet zoveel. Oh, dit is... Och, je gaat er dus niet. Ze ben niet op camera, denk ik. Hé, maar... Zijn dochter. Ja, dat kan aan twee kanten op, hè? Ja, dat Ja, klopt. dat is al lekker op televisie geweest. Ja, heel meer televisieervaring. Ja, wat is ook televisieervaring, meneer? Pekjes over. Ik ging allemaal teksten over. Heel goed. Teksten over. Hij heeft een Candy meegespeeld, hè? Ja, die? Hoe laat zit je hier neergestreken? Kim 11 uur. 11 uur. Ja. Ja, we waren wat laat vandaag. Vanaf zondag al, hè? Nou, beginnen om 10 uur. Vanaf zondag 11 uur. Nou, woensdag is altijd pas om 11 uur. Ja, dat weten we nog niet. Dat wil je niet doen hoor. Je ziet wel ook dat je hier zit. Ik denk dat ik kerstverhaal denk. En wat denkt de vrouw dat u nu bent dan? Mijn vrouw denkt sowieso niet. Die wil ik wel niet denken. Dat is de slimste van de twee. Nee, Nee? absoluut niet. Oh. Absoluut niet. Ik weet die cavia boven. Is er wel een vrouw? Ook niet. Wil jij niet weten? Niet in de rij, hè? Het is geen echte tieners. Oh, dat is ja, ja. Maar, Van de koude kant. hey, dat is wat. Als bijvoorbeeld al geëxcuseerd wordt over... Die komt hier niet uit het dorp. Wat zeg wat over die dorpelingen hier, hè? Hey, maar er zal wel een wereld voor u open gaan hè, als je de Domstad gewend bent en je komt aan een En tienrij. dan hier terechtkomen, nou. Nou, volgens mij is er nog nooit iemand naar Utrecht op bedevaart gegaan. Niet? Ik weet niet, dat regent niet boven mijn kop te halen, nou, dat heb ik geluk. Ja, blijf maar even zo staan, ja. Hé, maar jongens, Zit hier, de, ja, Nou, 35 euro is all in. serieus? Ja, 35 euro. Ga verzitten, jochie. We kunnen eieren springen alles erbij, hè? Eieren springen alles erbij. Dat is een beetje van mij. Dus 34 euro. Dus, Tot meer voor half 4. Fly. Maar ik zou je wel zeggen, ik heb met mijn auto daar aan de overkant gestaan, daar had ik problemen mee. Maar dit wordt helemaal een probleem hoor, echt hoor. ja, maar het programma duurt maar 12 minuten, hè? Oh, dat is bijna over. Dus dan zijn we weer... Het is 40 minuten te lang daar. Voordat jouw vrouw jou heeft kunnen bellen, zijn wij alweer weg. Die belt niet, die kan de vingers niet meer gebruiken en zo, dus die maar- belt niet. Hoe komt, ik zeg de keurig netjes u, hoe komt u in Tienrij terecht? Zo houden hè. Dat, Ja, houden zo. Zeg jij dan jij tegen mij? ja, tuurlijk. Oké. Hoe komt de man uit Utrecht hier in Tienrij? Nou, dat zal ik je even helemaal uitleggen. Dat halen we niet binnen 12 uur trouwens. Hey. Pardon? Met de auto. Dat halen we niet binnen 12 uur, Hans. Alleen in de auto? Ik was er klaar. Hij zegt, hoe kom Wat je was hier klaar? terecht? Met de auto. Met de auto. Ja, dat klopt. Hey, ja, het is vanaf 11 uur al aan de drank. Hè. Dus zal ik het dan ook vragen, wie kunt bij je ook je Tinder opkrijgen? Ja, verkeerd. Al verkeerd? Ja, sowieso. Wel met de auto, maar verkeerd gereden. Afslag geweest. Ik zag in één keer afslag 10 staan, dus ik denk, hier moet vanaf. Maar het is geen verhaal wat de meute weer is om te vertellen. Volgens mij niet. Ik zit hier niet vanaf 11 uur, hè. Nee, wie van Ik ben pas om 1 uur gekomen. Oh, ik dacht... Jochem Broek. Goeie kop, man. Jochem Broek. Zo gillen de praat. Dit wordt opgenomen, man. Mijn vrouw die kijkt, hè. Dat was zo een paar weken uitgezonden. Goed. Hey, maar had geen gedacht tot voor kort dat de kermis überhaupt zo doorging? Nee. Ja, wij hadden al tegen geluurd. Weer wel volgens de kermis zelf, dus dat mag niet doen. Gisteren hebben we 16 kratten bier liggen dronken, toen is het zelf. Bij jou?
Oh, dus bij jou is altijd... Smondags wel. S'mondags is kermis bij hem. Ja. Maar dan zonder attracties? Of, Ja, met er letterlijk geen attracties bedoeld, maar... Zwembad. Maar we niet gefilmd worden in ieder geval. Mag niet gefilmd dat mag worden. niet gefilmd worden. Nee, dat niet. Nee. Oh, wat bij jou gebeurt, dat blijft bij jou. Dat blijft achter de muur. Wat happens bij Theo stays at Theo. Juist. Hoeveel kraten zijt je nou? 16, 16. Met hoeveel man wordt je? 10, 30. en 30. Oké, maar jij had dus wel gedacht dat de kermis door zou komen. Oh, ja. In ieder geval bij jou toes. Dat was dan een soort van alternatieve kermis geweest die dan wat langer had geduurd. We gaan misschien 3 dagen gedaan, anders Ja. maar dan wordt niet in de dag gedaan. Dat doen we wel 10 Maar jij had dagen. het niet verwacht. Dat kan je niet verwachten. Ja, wel dat het bij Theo doorging, maar niet dat er echt een kermis Nee, maar dan kwam. komen we op de zeven met een stapje. En tot wanneer duurt de kermis? Tot donderdag, hè? Woensdag is de laatste dag. Vandaag is donderdag toch of niet? Oh ja. Woensdag is heringsschil. Ja. Dus dan is het Moet afgelopen. je dan zelf ingeplande hemmenschellen doen? Geen tot hier in Schellen met de kermis. Dat is wel origineel. Ja, niet minuten uit dus. En Dat hebben ze precies. nergens, hè? In één dorp hebben ze dat, Nee. hè? En waarom doen ze dat in Tienderenwal? Wil jij wie dorpsmongolen zien? Omdat alles hier naar hering ruikt. Wil je wat toch over dorpsmongolen uitgemaakt? Denk ik, maar. WG. Dat weet je allemaal hier dus. Oh, De uitbaten van klevers dus. Ik niet, ik ben geen dorpeling. Ja, ik wel, joh. oh je ziet de is. Nee, ik ben klever zelf, ja. Oh, oké. Nou, dat ken ik toevallig. Ja, dat kunnen ze ook, maar nou voor het Nou ja, ik weet wie een de roet ziet. Jij kent zo'n mooie clubben vast, of niet? Ja, de kerst me veel wies maken. Maar, Dat niet. Nee. nee, maar waarom had je niet gedacht dat het door zou gaan? Ja, vanwege de corona. En nou ziet je überhaupt op de kermis geweest? Nee, Dan gaan we daar Kermis dan? we zien alleen hier geweest bij Theo. Daar wordt opgeruimd. Oké, dus nee, serieus, je ziet er gar niet geweest? Nee, kermis zelf niet. Dat is wel niet de moeite volgens mij. Wij houden niet zo van touwtje trekken, hè? Ja, zie je We hadden botswagens. niet zo van kermis. Zie je botswagens. We houden helemaal niet van kermis. Nee, ik vroeg me ook wie dat dan moet met de boetsauto's met 1,5 meter afstand. Mag ze dus eigenlijk niet boetsen? Dat bedoel ik ook. Met die Ja. botsen. Mondkapje op. Hier de wagen op de baan, denk ik. Hier erin. Moesten we afgelopen mondkapje nog in botswagen. Ja. Komt de gemeente dit ook te zien, of niet? Weet ik niet. De BVD misschien wel. Dat kun je doen. Een meter, man. 1,5 meter zit hier. Kom jong. We komen zo halen. Helemaal wel. Nou, daar gaan we. Zoveel mensen aan, zeg maar hoor. Hey, maar 35 euro en dat is dan onbeperkt drinken? Ja. Ontbijt, 2 borrelhapjes. Niet helemaal, hoor. Ik moet Tot gewoon half alles 5. apart betalen. Ik heb zelfs met 2 stukjes frikandellen erop laten zetten. Dat is gewoon een perk, ja. Oh. Maar dat is alleen voor de kaartclub. Ja. Alleen voor de kaartclub. Precies. En ik zit in de kaartclub. Nee. Hij is penningmeester, hij is jongste lid. Jongste lid. Doe maar dat hier. Nou, Het is bij een terras in het gestel. Ja, dat vind ik ook, ja. is die mevrouw ook van die Iskroon? Nee, het is Van de kroeg. Dus ik verwacht dat u nu iets gaat bestellen natuurlijk en iets af gaat rekenen. Oh, Oké, kun je normaal gesproken, kun je hier ook iets eten? Hier kun je ook Ja? iets eten. Ja. Mag ik dan even de lunchkaart zien? Je mag voor mij Ja? een kaart. Tegen de tijd dat hij terug is met de lunchkaart, is hij weer gewoon op. bam, hier helemaal. Die lopen de En kieven, dan hè? hebben wij natuurlijk die lunchkaarten, die zijn ontworpen door de Studio Doerak. Ja? Dan de broodjes, die gaan bij ons op de houtplanken van een andere. Hij wil gaan niet veel praten, ik heb voor de We mogen geen reclame maken, hè? Nee, want dan krijgen we een boete. En als we een boete krijgen, kan ik de lunch niet meer betalen. Ja, die wij dan Oh nee, maar dat dan rekenen we jou gewoon een iets duurdere lunch. een iets duurdere lunch. Hé, maar kan dat niet gewoon bij die mannen op de rekening gezet worden? Ja, goed. Nee. Bij die meneer, want die rekent toch alles apart af. Dat is de oudste man van Tien Rai. Wie? Hans? Ja.
Ik heb een blauwe nagel. Alsjeblieft. Lekker een blauwe kop. Wat kind gaat adviseren hier? Nee, Oh, niks nee, echt. ik zal nergens aan beginnen. Maar Kjell. dat- fietsmieter. Van je vaste klanten moet je het hebben. Wat kunnen jullie adviseren hier? Nou eigenlijk niks. Dan met veel pijn en moeite de uitspreken. Penningmeester, hè? Nee, jongste lid. Oh, jongste lid, penningmeester. Ja. Hoeveel leer je hitten krijgen? 6. Ik heb een betrouwbare bron vernomen dat er sprake is van een leerstop. Ja. Wegens succes. Ja, weet ik iets. Iedereen wil er wel bij, maar dat gaat zo met Nee. 12 maal is moeilijk, ja. Dit in elkaar. Wat speelt je hier? Meisjes doen we toepen. Nou, ik zal je het voordeel van mijn twijfel geven. Jij krijgt van mij een broodje tonijn. Nee, waarom ik niet? Ja, jij zit bij de kak en jullie hebben een andere dag. En als u nu meegaat op de foto die we hopelijk mogen maken. De grote camera's zitten er niet. Van mij mag het, maar ik weet niet of dat hun op de foto wil. even een hoog.